What? Goedemiddag allemaal. Mijn naam is Eide van Oudtshoorn. Als een van die Junior Angel Warriors leden wil ik net aan allemaal baie dankie sê wat die naweek deelgeneem het aan die toernooi. Asook aan die mense wat allemaal ingeskryf het vir die Barometer projek. Vandag kondig ons die eerste 6 lede aan wat hulle elektrische Barometer passes gaan ontvang. Die kompetisie het ongeveer 3 maande geduur en vandag is die einde van die kompetisie. Hi, my naam is Dono en ik is een van die Angel Warriors. Ons sal ook kyk wie die eerste wenner van die elektrische warmwaterkraan. Sy naam is Kowan Maartman van der Hoekstraat nummer 62. Hallo, mijn naam is Dylan, ik is deel van die Angel Warriors en die tweede winnaar van die competitie is Anwa van deze straat nummer 10. Hi, mijn naam is Junga Rollers, ik is een van die Junior Angel Warriors en die derde winnaar van die competitie is en Kok in Ottostraat. Hallo, mijn naam is Vanessa, ik is een van de Junior Angel Warriors en die vierde persoon wat gaan wen, een van de elektrische kranen gaan wen is Stina Dama Hendrik Samuel 36. Dat is hij, mooi. Mijn naam is Melissa, ik is van de Angel Warriors en die vijfde winnaar van die competitie is mevrouw Oukhuis Gaiman School. Hallo Jelle, mijn naam is Olien, ik is van de Junior Angel Warriors en de zesde winnaar van de elektrische kraan is Ilian Isaac, die zit eerst aan nummer 45.